Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. A Ludmilla é a garota mais popular do colégio. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joet bij mij een gast om de tafel. Dat is een bijzondere dame met een bijzondere carrière uit de Doorsvroot. Opgegroeid in een prachtig deel van Friesland, Sondel en omkrieten. Met Sierberg gaat de hele vroot oer. Ik had toen Zahira Lieneke Maus, zet ik er maar even bij. Mooi, dus de best welkom. Dankjewel, ik ben blij dat ik er ben. Hoe is het? Best. Ik zie het, ik dacht al van die vraag komt natuurlijk. En het is altijd grappig dat we altijd eigenlijk toch de gewoonte hebben maar te zeggen best. Het gaat natuurlijk net altijd best, maar het gaat wel best. Het drokke periode, juist net. Gebalanceerd, zou ik zeggen. Af en toe hele drokke dagen, drokke weekend. Want ik ben natuurlijk, ik ben eigen baas, freelancer. En ik doe werk als maker, danstheatermaker, als performer, als screwer in de kunsten. Dus als recensent maar dan ik als productieleider voor orenvaststellingen, doensvaststellingen. En soms dan kies je in een soort van vacuüm 3 dagen lang. En dan werk ik iets van 14 uur per dag. En dan moet ik echt wel even een dag daarna inplannen. Dat ik zeg, ik wil wel e-mails van morgen, maar ik ga wel thuis bloeien en ik wil uitsliepen. Ik wil geen wekker jaren. Dus ja, die balans op ziekje, maar ik hou wel van die afwisseling. Dus. Is dat leren, Matten, om te doseren? Ja. Ja, ik denk, ik ben haast nog een 30, dus ik zit 20 hier in het vak als professioneel performer. En er is eigenlijk best wel snel het maakwerk bij komen. En als jong mensen, als kunstenaar en als doenser, daar was het alles aanpakken. En dan komen dan weer de burn-out verschijnselen uit waai. En ik heb de 3 hand en pas bij de treden, toen kwam wel meer echt het bewustzijn van, maar zak ik net terug meer gaan. Want dan wordt het leven heel kwad. Of het kind potentieel heel kwad worden. Want dat kist gewoon uiteindelijk, dat is geen balans meer. Hè? Dus ik heb wel mijn balans vol. Ik binnen sis maar mijn werk. Want ik heb wel heel vaak, vroeger toen ik nog op squallen zie het en opleidingen en wie vaak het advies van, dan moest je eigenlijk 1 ding kiezen. Je moest 1 ding kiezen en daar heel goed in worden. Want als dat net was, dan was het eigenlijk net goed. En dat is eigenlijk heel vreemd advies. Want als een mens is die een soort van, dat nemen ze dan wel een renaissance persoon die gewoon verschillende dingen mooi vindt en daar ik nog goed in is, dan moest er eigenlijk gewoon rondom Jan. Dus ik heb eigenlijk mijn eigen wiel een beetje uit moeten vinden daarin. En dat inderdaad te doseren van wanneer doe ik wat en wanneer pak ik meer rust en hoe belangrijk dat ik is. Dus, ja. In Sites, in een prachtige tekst. En daar had het ook over dat je een renaissance woman bent. Ja. Komt dat terwij? Nou ja, ik ben een keer in Amerika zo betiteld. En toen dacht ik, dat is eigenlijk wel een goede marketingtekst. Dus dan ben ik daar een beetje meer naar een fan van. Wat betekent dat eigenlijk? Ik denk, dat klopt wel. Want een renaissance woman kan gewoon verschillende dingen. En daar viel ik me het meest in mijn kracht in. Dat ik en performen mooi, maar oren dagen dat ik maatje ken op en mooi orenmees kan werken ken. En orenmomenten meer de achter de schermen positie aannemen. Orenmees in het licht zetten mooi. En het screwen ik, oervaststelling. Dus eigenlijk alle facetten van de performance wereld, daar pak ik stukjes in mooi. En daar geniet ik van. En ik voel dat ik daar goed in ben. Dus dat jouwt ik een goed gevoel. Hè? Wanneer is Dostwest goed in best. Ja. Wat is het 24/7 dans en nog eens dans? Of mag het breder zijn performance? Want de Broekstad wordt heel bewust, merk ik. Ja. Du hast het dus net over dans, maar performen. Ja, in mijn performance zit dans, maar
performance is voor mij breder, want daar zit ik de theatrale expressie. Ik hou bijvoorbeeld heel erg van. We call that audience participation. Ik hou heel erg van performances van waar de interactie creëert wordt, waar ik eigenlijk die vierde muur, hè, daar ken ik terug hinnen en ik maak contact met mensen. En binnen mijn performance heb ik op verschillende plakken eigenlijk optredens die. Dus in theater, maar ik op locaties, maar ik op plakken zoals bijvoorbeeld in Amsterdam, dat heet dan de Superclub, wat dan een soort van alternatief artistiek restaurant is waar performances gebeuren, maar dat is net een dinnershow zoals ze dat kennen uit Hilversum. Maar dat is dus dat is ik weer heel oors. Dus ik neem dat performance, omdat het soms ik de performance art kant opgiet. Dus dat is meer de kunstkant, waarbij is de soort van installatie creëert, terug in lichaam, terug beweging. Dus dan is het eigenlijk een levend kunstwerk, wat dan krijg ik weer wat oors is dan moderne doens. Dus op die manier gebruik ik dat woord eigenlijk meer, dat ik performance kunstenaar ben. Donsje en Sondel. Hoe kwam dat bij elkaar? Ja, net. Dat kwam. Hij gaat te vol in het reet, zeker. Ik zit. Ja, dat is beter. Ja. Ik heb nogal een luide stem, hoor. Dat Ja, is dat Frieske maus. Ja. De passie en de. Ja. Dat is juist het er, oh ja. Ik giet er in de lachjes in. Hoe dat samengaat? Nee, net. Nee, dat wie wel een grote uitdaging voor mij voor het opgroeien in Sondel. Waar ik voelde dat net echt een. Misschien is dat oors nou, maar ik voelde me net accepteerd. Ik wie heel erg in ballet, hè? Dat wie mijn basis. En dat wie heel vreemd voor volle mensen. Gymnastiek en turnen, dat kon dan wel. Maar wie zit er nou ballet? Dus ik wie er ik wel wat verpesten en buiten sluiten en zo. En ik hield toen altijd wel het gevoel van ik wil je wel zo snel mogelijk waai. Dat wie wel wat ik nodig hier. Dat heb ik die in. Maar je had me nog eentje, dan ben ik uiteindelijk al naar de VS om dat te doen. Voor de grote plas over, hè? Ja, dat hek maar die in. Ja, die vet bij alles. Even ontdekken wie ik nou ben zonder op het. Ja. Maar leidt dat specifiek omdat het van ballet keers hier is? Of? Ja, ik heb altijd. Soms verandert dus de perceptie ik weer over het verleden. Hè. Als er midden niets is, dan is het in beeld was het hest en letterlijk in dat ik weer verhoor je. Dus ik zeg het nou, ik wat mijn lichtere eigens is maar ik hier. Ik weet de vraag niet meer. Wat wie de vraag? We begonnen bij Sondel en Dons. Ja. Uiteindelijk eindigt in Amerika. Dit is even een hinkstapsprong. Oh ja, de plashoer. Ja, de plashoer. Maar goed, de viel in die regio gewoon naar thuis. Nee, ik denk dat het wie ik een combinatie van factoren. Dus heute mem ben daar mijn mem die komt uit Grace. En daardoor ben ze het wel Fries geleerd, maar wij zijn Nederlands opvoeden. Maar ze is wel heute mem. En dus heute komt op Kuzen. En dus wij waren een beetje vanaf het begin al toen zij daar kwamen te wennen. Ze het waren heel hier in een caravan wennen. Dus dat vonden mensen nogal vreemd. Want we hebben binnen jonge mensen van 21 die daar in die caravan wennen gaan. Vreemd volk. Ja, die vrouw die praat Nederlands en wat is dit? Dus dat is een beetje het gevoel geweest wat ik dan ergens heb internaliseerd van het gevoel dat ik er nooit bij jer. Dat wie het gevoel. En ik denk dat gevoel de verzorgen hier dat ik fut word. Van ik jij er toch net bij. Dus dat wie een lastige doen is eigenlijk al. Ze is maar metaforisch om te doen. En nou, toen ik de HAVO hier aanmaakte, dat ik hier op de Bogeman zitten een periode. Eerst in Balk en toen op de Bogeman in Snits. En toen ben ik wel eerst in Lauwert beland komen op de theaterdocentenopleiding. Maar tussen ben ik dus naar de VS gegaan om daar een uitwisseling te doen, om moderne doens te doen. Maar ik hier vanaf mijn tienertijd eigenlijk al vanaf 15, vanaf de puberteit hier al iets van ik wil fut. En ik denk dat ergens toch in het bloed zit. Dus Paken Kees, dat is mijn oerpaken. Dat correct is. Ja, want dat is Paken van mijn huid. Dat is ik Kees. Die wie de eerste in de familie die de Grutte Plashoer wie ging. En die had er toen leerd om hoefbekapper te worden. En dat is zo'n mooi verhaal. En ergens heb ik veel van, ja, dat is een soort van spirituele ondersteuning of zo. Dat toen ik ben ging naar de Grutte Amerika. Ja, dat weer wel iets van mij om te ontdekken van wie ben ik nou zonder dit stik, zeg maar. Zonder het opgroeistik, zonder het Friese stik, het Nederlandse stik, het identiteits.
verhaal. Maar dat is ook een beetje eigenlijk de paraplu worden van mijn hele leven. Van identiteit, de existentiële filosofie. Eigenlijk zeg ik me nou inmiddels een beetje de kunstenaar van de existentiële filosofie. Want wie binnen wij? Wie ben ik? En in welke context plaatst zichzelf? En in welke cultuur en welke taal? En die doens, ja, ik neem het maar weer een doens, want zo viel het. Mijn leven is een soort van doens tussen die verschillende plakken, de verschillende culturen, de talen, de kunstvormen. Want ik al doch ik doens, maar als ik in Oklahoma ben, dan is het publiek en wat zij, de zeitgeist van zo'n plak, is dan ik weer oors dan dat ik in Brazilië ben. En welke thematiek slaat er aan? En wat slaat hier aan in Nederland? Maar ik het verschil tussen Amsterdam en Friesland is ik weer oors. Dus ja, nou zeg ik dat als een hele mooi avontuur. En misschien in het begin wie het nog een soort van vluchtgedrag. En nou is het gewoon van, ja, dat past bij mij. Nou gewoon. Toen moest die losmeidje. Ja. En dat schuurt altijd natuurlijk. Ja. Toen was die net voor niks losmeidje. Als toen een tevreden famke best in Sondel, dan bloest vaak ik in Sondel hing je. Ja. Vaak, toch? Of net? Ja, en ik vind het heel mooi om te zien. Persoonlijk, als ik mensen zucht die ergens opgroeit binnen en daar nog steeds wen je, dan vind ik, er zit iets moois aan. Daar ben ik vaak momenten geweest dat ik dacht, oh, hier ik dat maar han. Maar ik heb dat net. Maar ik vind het wel heel mooi om te zien dat mensen dat hebben. En ik die diversiteit, we hoeven net alle keer hetzelfde te wezen. Ik ben nou eenmaal zoals ik ben. En andere mensen zijn zoals zij binnen. Vooral verschillend hoort. Dat maakt het alleen maar boeiend. Dat maakt het Dan boeiend. ga je niks meer te interviewen. Nee, als we alle keer hetzelfde binnen. Dan is die stilte. Ik ook. Nee, ja. Ik word overzichtelijk. Ik de rest van de week vrij nemen. Nee, hè, dat had ik niet. Tof, dat is het best. Ik had je vragen, en dat is een horrorvraag. Ik weet het van iedereen die verliefd van muziek hoort. Was 4 platen nu ziek, maar daar had ze toch niet in. Dus daar ben ik heel blij mee. We begonnen met Ludmilla. Bijzondere dame. Ja, nou ja, ik ken haar persoonlijk net. Ludmilla. Zo is het dan in het Portugees. Dat festje dat heet Cheguei. En Cheguei betekent ik ben arriveerd. En zo zei dan ik van ninguém vai estragar meu dia. En dat betekent net één gaat mijn dag verpesten. En dat is dan wel zo mooi om daarop te doen. En dat als een soort van affirmatie te gebruiken van niks stiet me in het paard. En ik maak mijn eigen vreugde en doen eens mijn eigen doens. Dus dat vond ik wel leuk om dit nummer. Pas wel goed bij die dus. Ja. Dit draait vaak of net vaak? Maar het voor in de stemming wees of zou het hinnen? Hoe? Nou, ik heb wel periodes, bijvoorbeeld met dit nummer, dat we in 2020 heb ik het een heel soort spelen. En dan is het, nou, dat, zoals we vroeger zijn, van dat het grijs gedraaid wordt. Nou ja, dat is niks met grijs draaien eigenlijk. Nee. Maar ik heb hem helemaal grijs draait. Ja. En dan houdt dat op een gegeven moment weer even op. Maar ik dacht, voor deze vraag van die, dacht ik, ja, dit past er wel bij. Want het weer van het begin van de pandemie. Van net hier in mijn verpesten. Dus dat is weer wel een mooi nummer. Maar ik hou heel erg van, en dat zoals de Aas ik bij die orennummers, van die fusiemuziek, de verschillende talen, de emoties die erbij vrijkomen. Sommige ben wat serieuzer, sommige ben wat lichter. Ja, zo wat. Kortom, het leven. Ja, het leven, precies. Want we beginnen volgende draaien. Ines. Yes. Minak. Blameni mashup, zoals ik het zo. Ja, ja ik in de rug van de wand, want ik praat zelf geen Arabisch. Nee. Maar het nummer gaat over het. En het nummer gaat over... het is dus een mashup, want het is dus Arabisch, Marokkaans en dan Nederlands en een paar Engelse woorden. En het gaat dan ik over denken van, nou, dat in het brutsen is, dat denkt, ik kan het nooit meer in stellen. En toch is het hart een spier. En uiteindelijk krijg ik mijn blessure, kan dat het ik weer helen. En die kan uiteindelijk ik wel weer lief hebben. Dus dat nummer is voor mij wel betekenisvol en symbolisch voor het gebroken hart. Maar ik weet dat het weer het hele kist. منك ولا مني ما بقيش هاممني سيدي لا تعاتبني اللي بيني وبينك سالة لا ما نجيك ما تجيني. Ines, prachtig mooi nummer. Uitkeers door mijn gast, je hoort Shahira Lieneke Maus. Zet ik er voort maar even bij. Prachtig, die tweede nummer. Drokt waren mijn carrière in de danswereld, op de performancewereld, om het zo maar uit te drukken. Er bent nou 20 jaar onderwijs. Waar is het voor die gevoel in die carrière? Bist u nou inmiddels een naam geworden dat je mooie producties krijgt, dat je als een plan hast dat ik echt werkelijk uitvieren kist? Zit in die fase of net? Oh, wat een goeie vraag.
puur gevoelsmatig, hè? Er is altijd een soort beeld dat mensen die soms oors bekend dan dat sto die feels. En ik denk in gesprek met orenkunstenaars hebben we heel vaak het gevoel 20 jaar later nog steeds dat stond het begin stiest. Omdat elk project neemt weer moed om te Elke beginnen. keer weer bewijzen misschien. Dat veelt het wel, want de best, zoals ze altijd zeggen, de best zo goed als het laatste project. Er krijgt net altijd subsidie. Er is altijd het onderdeel van afwijzing als kunstenaar en maar de subsidieaanvraag en ik. Altijd op zoek naar dat plak te vinden. En wie ben de stakeholders, zoals we dat dan nemen? Welke plakken juist meer bij? Welk productiehuis zoest een match mij wijze kennen? Welke theaters vinden die werk interessant of sluit aan bij waar zij verstaan? Want elk theater is net hetzelfde. En dat is een hele zoektocht. Dus waar ik steen aan de ene kant zou ik mijzelf mid-career artist nemen kennen. En op sommige orenvlakken denk ik soms nog steeds wel van het is beginnend. Maar eigenlijk is dat ik net zo. En het leidt ik gewoon op welke plakken het best hoe orenmeesken die wegsjoggen. Dus het heeft allemaal mijn perspectief te maken. Dus het is eigenlijk wel een moeilijke vraag om te beantwoorden. Toch heb ik het idee dat als je ergens binnenkomt, komt er wel Zahira binnen. Ja. Dat is intussen wel een naam haast. Ja, dat is. Toen de recensies, daar wist ik net zomaar van vregen, denk ik. Nee, dat klopt ik wel, ja. Dus ja, dat binnen al die verschillende facetten. Dat is zoals ik sis van, we zitten soms net soms, meestal in ons eigen proces, dat we vaak net eens in de gaten hebben hoe orenmeesken u zoeken. Dus ja, deels heb ik wel het gevoel van mensen kennen mij op verschillende plakken. En het oordeel is nog steeds van, maar nog meer, ik wil nog meer. Er was gruttere producties maatjes en dan heeft echt verschillende mensen van nodig. Die dat mij niet willen. Ik denk dat ik nou, na de pandemie, ik wel echt in een fase terug ben komen dat ik heel erg naar de samenwerking aan het leunen ben. Graag met andere mensen werken willen. Dus dat isolement van alles maar alleenig dwan. Nou, dat heb ik wel bewezen aan mezelf dat ik dat ken. Komt zo'n beetje in bubbel wij dan? Ja, ik kom nou wel uit een orenbubbel. Ja. Maar ergens, ja, het ik te maken met mijn persoonlijke ontwikkelingsproces, denk ik. En dat is wel gerelateerd aan het stukje, het is maar het serieuze stuk van traumaverwerking. Wat daar heel vaak, wat ik toch wel nauw ken zien. Ja? Ik heb dat net altijd heel erg kennen zien, omdat het zo verweven wie om elkaar. Maar seksueel misbruik, trauma, dat wat er vaak uit voortkomt, is toch een soort van trying to control het leven en projecten. En dat is dan moeilijker om dingen uit handen te laten. Want als dat dan loslist, dat kan dan een gevoel van onveiligheid mij brengen. Wat ga je lang in zo'n crisisstemming zitten? Van nou, ik ben lang blij dat ik nog mijn levensje heb. En wat bedoel je precies mee? Dus ik ben eigenlijk ontverwerkend. Dat betekent dat er een periode gewoon had dat in leven behoorlijk onzeker weer. Dus. Ja, nou dat is eigenlijk heel lang geweest. Dat is eigenlijk wel 30 jaar geweest. Ja, dat is eigenlijk begonnen op mijn 8e. En omdat dat sabatiert in mijn leven is begonnen, hier ik net in de gaten dat een heel soort van mijn persoonlijkheidsontwikkeling mijn trauma te maken hier. En dan toch altijd op zoek naar dat te willen verwerken. Maar als dan meerdere trauma's bovenop elkaar krijgt, dan ben je maar één bezig, maar dan moest ik weer maar die oren bezig. Het is een heel ingewikkeld proces geweest. En dat het te maken hand maar wat ze dan nemen complexe posttraumatische stoornis. Dus CPTSS. En ik ken nou wel sissen dat ik daar naar heel veel methodes en therapieën en daarmee en ik toch middel van het doen zeker wel, want dat is een heel belangrijk onderdeel daarvan. En daar is ik Reclaiming the Goddess, die voorstelling eigenlijk uit voortkomt. Ja, dat is die vorige voorstelling. Hè? De vorige voorstelling waar ik romte voor Jan aan artistieke expressie, maar ik vrouwen, een heel vrouwenteam hier ik maken. Dus van technicus tot aan alle
performers, dansers, muzikanten. Iedereen die een deel daarvan hier uitmaakt om vrouw te wezen, om tegeer te komen. En dat proces om te gaan op een artistieke manier. Dus is maar traumaverwerking. En dat kan op allerlei vlakken wezen. Hè. We hebben vaak de grote trauma's van seksueel trauma of huiselijk geweld. Maar het is kan ik simpelweg gewezen van dat die dus uit elkaar ben geënt. Dat is ik traumatisch. Het is gewoon heel belangrijk, denk ik, geweest om daar de kwetsbaarheid in op te zieken en daar kunst in te zetten. Dus dat wie in 2019 en de laatste vaststelling is daar van januari 2020 geweest. En toen kwam de pandemie en voor mij is dat echt een bepaalde reset-button geweest. Om echt helemaal nooit te denken, oké, waar ben ik geweest als mens en als kunstenaar? Waar sta ik nou? En waar wil ik heen? Dus het is wel een belangrijke periode geweest. De vragen. Ja. Voor die leven dan in ieder geval. Ja. Nou ja, maar daar komt dus die existentiële filosoof erbij. Want dat is dus altijd die vraagstukken. En dat is juist dan ik in mijn vaststellingen. Waarom? Dat het hoe identiteit gaat. Want de vaststelling voor Reclaiming the Goddess heet Who am I without my story? En dat ik maak mijn doen dus in co-creatie. Want samen werk ik wel heel graag in interviews met hun. Van oké, dit is de thematiek. Om te zien naar de gelaagdheden van u als mens. En wat binnen die gelaagdheden. Wat ontstiert er troch de ervaringen die we hebben in het leven? En wat is dan, wat ik dan zei, van wat is dan echt van mij? Of wat is een soort van onleerd? Dat eigenlijk in essentie net van mij is. En dat proces komt daarover. Maar ja, zoals ik eerder al zei, van de paraplu is eigenlijk identiteit van het werk wat ik maak. Maar dus ik mijzelf als persoon. Ik ben een soort van, ja, dat neem ik zinwillig, maar ik ben een soort van existentiële filosoof. Maar die vragen, die komen altijd. En dat vind ik interessante gesprekken. Om orenmeesken te vragen. Ja. Van, waar bist je? Of ben ik tussen achter? Deels wel en deels net. En dat vind ik zo mooi eraan. Want het is... Ik zeg altijd maar zo van, we zitten hier in dit fysieke omhulsel als mens. En eigenlijk is dat een heel gek ding. Eigenlijk is het heel apart. Want ik voel heel sterk dat wij een ziel hebben. Die in dat fysieke lichaam gaat zitten. En dat moet dan toch de vraag een beetje het leven leiden. En ik denk dat er altijd een mysterie is. Ik denk dat wij net alle antwoorden krijgen. Kennen. En ik net misschien dat moet of zo. Dus maar elk project, dan denk ik... Oké, wat is eigenlijk de hoofdvraag nou die het meest speelt voor mij? En nou, deze laatste, die krijg je die heet soul famine. En dat is zielenhonger. En dat ging oer... Eigenlijk is dat voortkomen uit de laatste lockdown. Dat we dus vorig jaar, december, januari... Dat is eigenlijk nog maar heel kwaad lieden. Ja, dat hadden we net trom, maar dat is eigenlijk heel recent nog. Het is heel recent. Ja. En er is in de tussentijd gelukkig een heel soort gebeurd... omdat dingen weer mochten. Dus ik zo'n raar woord, hè, van wat maaien, net maaien... voor iemand die opleidt. Ja. Maar dat wie het ergste stuk van de hele pandemie. Van mij als mens en als kunstenaar. Ik dacht echt op een gegeven moment... dit wordt niks meer. En ik ben in Amsterdam. En Amsterdam voor mij is een culturele stad. Ik ben er komen nadat ik in Amerika heb wennen. Toen zag ik in Amsterdam wennen, want dan kan ik daar als choreograaf en als performer aan het werk. Dan kan ik daar mijn carrière verder uitbouwen. En toen maar de pandemie weer dat het hele getouwtrek van je bent dicht. Dus wie ik allerlei psychologische schade die is ontstaan bij kunstenaars. Bij mensen, maar heel erg ik ben de mensen die afhankelijk zijn van plakken. Ja. Waar mensen bij elkaar mooi komen. En toen ben ik een podcast begonnen vanuit huis. Ben ik gesprekken voor mijn oren kunstenaars van hoe stiert het met die mentale gezondheid. En wat voor effect heeft het op die en hoe just het leven nou en wat ben die reflectie en hoe ga je ermee om? En toen dacht ik van uiteindelijk zelf, want ik was heel erg aan het worstelen. Ik dacht, dit is echt net gezond. Ik zit hier in isolement in een appartementje in zo'n betonblok in Amsterdam. Ik kan nergens heen. Het is koud, het is donker. En ik maak niks met mijn kunst van. Dus ik kan wel een podcast houden. Maar
Ja, geen productie, geen beweging, geen dans, geen performance, helemaal niks. Nee, helemaal niks. En toen kwam er op een of andere manier een bericht ergens op een van mijn sociale media kanalen. Dat ging over een artist in residence in Zuid-Spanje. Toen dacht ik, nou, dat klinkt als een soort van licht in het eind van deze hele donkere tunnel. Dus ik screw me daarvoor in. En er moest een project aanvraagd worden van waar was dan een werkje. En toen dacht ik, ja, wat is depressie voor mij? Dus dat weer dan het vraagstuk. Hè? Dus ik ben altijd bezig met van wat heerst op dit moment het meest. En waar moet ik iets mee doen om dat te transformeren naar iets wat lichter is. En wat geluid jouwt of beeld jouwt. Wat ik dan weer oren meesken hopelijk helpen kan. Dus dat ik het net alleen nog van mezelf maatje, maar ik voor oren meesken. En toen dacht ik, ja, maar voor mij is depressie in principe het gebrek aan levendigheid. En dat ik maatje en creëer, dan komt die levendigheid weer om. Dus het is eigenlijk mijn ziel die zei, ik heb honger om te leven. Dus toen dacht ik, ja, zielenhonger. En omdat ik internationaal werk, ben ik toch altijd vaak maar het Engels. Dus soul famine is eruit voortkomen. En dat heb ik toen vaststeld. En binnen een dag kreeg ik een ja. En toen zei ik, wist wat, ik in het avontuur on. Ik hier een bucketlist dat ik een roadtrip in Europa ooit zou doen. Nooit dien. En toen dacht ik ben haast 40, dus dat mag ik wel eens een keer. Het wordt het niet. Ja. Het wordt het niet. En toen dacht ik heb mooi de auto erin. Dus ik ben in februari ben ik naar Zuid-Spanje te rijden. En de residence wie 2 weken. Dat is wie op een verbouwde, dat is een Engels stijl, die daar hier in Lieden een oude ruïne, wie een oude amandelboomboerderij, hebben ze opkocht. En die ben zelf kunstenaars. En die hebben van al die kamers, hebben ze dus maar, iedereen heeft een eigen kamer, een badkamer, maar wel gemeenschappelijke ruimte en jongens iets te geren. En hoe daar is best lekker buiten. Of in een studio, en dan krijg je een eigen studio. Dan kun je screwen, kun je maaitje, kun je de bergen in wandelen. En kun je nog nooit denken over die werk. Wat een groot voorrecht is natuurlijk om 2 weken uit te creëren in die leven. In dit geval letterlijk uit appartementje in de betonblok. Letterlijk. En de wie ik voor de rest niks te doen. Dus het wie ik een perfecte timing. En om daar voor het eerst weer in die hele pandemie mijn oren kunstenaars ik te wijzen. En daar ben ik hele mooie vriendschappen uit voortkomen. Er wie een Turkse pianist wie daar Berk Iceli en zijn vriendin Zeynep die wie een tegere met een project bezig en die heb nou ik opzocht in de zomer in Turkije. En dus heb ik een brainstorming gehad dat ik wil wel een compositie van hem hebben, muzikale compositie in die van mijn vaststellingen. Dus dat wie ik zo mooi dat ik denk, daar is ik weer vriendschap uit voortkomen. En hoe belangrijk dat is, dat we dat menselijke contact mooie hebben. Dus het ging net alleen nog over het kunstmaatje, maar om de verbinding met oren meesken. En dat, ja, toen ging dat glasje weer zich opvullen, zeg maar. En daar is toen Soul Famine uit voortkomen. En uiteindelijk wie ik uitnodig om bij het Amsterdam Fringe Festival op te treden. En toen is de vaststelling in september dit hier in première gegaan. Dus ja, daar ben ik het hele jaar mee bezig geweest. Ja, en je dat nog op tour of zo? Nou, tour, ja, dat is toch wel een hele uitdaging nog om echt verschillende data te hebben. Maar ik ben wel wat lijntjes aan het uitzetten naar verschillende theaters die ik interesseerd ben in dit soort thematiek, zeg maar. Dus als Ian in Friesland Soul Famine boeken wil, dan ik sta daar heel erg veriepen. Het is een vaststelling van ongeveer 45 minuten. En het is dus een tragicomische, absurdistische vaststelling over depressie. En ik heb een karakter ik creëert. Het is een solo-vaststelling die ik heb maken. Want ik dacht van over duurzaamheid. Want die laatste vaststelling wil natuurlijk best wel een grote productie. En dan heb ik wel... Het is moeilijker voor mensen om niet te boeken. Want het gaat dan ik altijd om yield. Maar hoe betellen ze 11 mensen? Maar dat ik het alleen nog doch. En ik doch letterlijk alles. Dus ik en toch de PR. En ik toch mijn eigen techniek. En ik doch de vaststelling en de performance. Dan is er één mens die betellen moet worden. Dus ik dacht, nou, misschien is het dan ook meer boekbaar. Sa. Maar die vaststelling, ja, ik heb er wel heel erg van genoten. Juist om een soort van absurdistisch karakter te creëren. Die eigenlijk een heel intense thematiek is. En dus dat karakter, dat jit depressie. En die had dan een t-shirt aan, dat stiert op, dat ik maken, I love depression. En die komt depressie brengen bij de mensen en die komt vreugde ontnemen. Al van het begin van de vaststelling. En aan het eind van de vaststelling creëer ik ruimte voor mensen om in gesprek te gaan. En er zijn een heel soort mensen aan het eind, dan doen ze dat laust wel individueel, die komen dan naar mij toe.
En dan praat er en die zegt, nou, ik vind het zo mooi dat ze het echt zichtbaar maken wat onzichtbaar is. Want mentale gezondheid is onzichtbaar. Het is net zoals een Brutsen voert, dat is oh, die zit in het gips. Er is wat mij nog aan. Nou, die moet helen. Maar ja, soms is er een mentaal iets Brutsen en dat moet ik helen, maar dat zeggen we net. En vaak toch zetten we dan een glimlach op het gezicht en we zeggen het eigenlijk net onmeesken van wat gebeurt er achter de schermen bij hun. Dus gaat er nog op tour? Ja, ik hoop het wel. Maar tegelijkertijd, ik ze iets vol van wat ik heel erg bij Reclaim in the Goddess hier is dat ik heel erg aan het wachten weer. Totdat het weer goed komt zo. Totdat het impresariaat weer werken kon. Totdat de tour gebeuren kon. Nou heb ik zoiets van, als het gebeurt, geweldig. Maar ik net wachten. Ik ik terug mijn orenprojecten. Dus ik ben wat verschillende dingen aan het ontwikkelen. En een van de dingen, en dat zal wel op langere termijn wezen. Want het is een onderzoek wat ik ongeveer over de Friese cultuur. Dus ik wil heel graag een vaststelling hier maken. Over mijn eigen Friese achtergrond. En over... Nou, ik wil net de volle details, Jan. Ja, want dat moet nog maken worden. Maar dus dat vind ik wel een mooie ontwikkeling nou om mijzelf te zien dat ik dat wan ken. Dat ik dat los kan laten en dat ik dan tegelijkertijd ik mijn creatieve en artistieke energie op oren dingen plaatsen kan. Dus dat alle keer rollen mooi. Drokke tijd, Ja. drokke... Ja, maar goed. Goed zo, Ja. Het drok me aan het dus, maar al die Ja. ideeën. Prachtig om te jaren. Ja. Daar praten we straks weer over, maar we gaan eens meteen muziek draaien. Shervin. Yes. Baraje. Wat is het verhaal? Dit nummer is recentelijk skrown toch Shervin Ghaspur. En dat gaat over de Iraanse revolutie die nou gaande is. Waar het doorgaanse is net altijd over publiceert. Gelukkig hebben we nou een kanaal wat voor heel veel mensen bekend staat als het dansjeskanaal voor tieners. Maar dat is TikTok. En het is een heel goed platform om het bij de mensen te brengen. En dit is begonnen in september. 16 september is een jonge vrouw van haast 22 geleden. Masa Amini. Een Iraans famke. Omdat ze wat hier zichtbaar weer onder de sluier. Een plukje hier, hè? Ja. En daar toch ben heel soort vrouwen en gelukkig ik man opstiend om die revolutie om te gaan. Omdat ze de Iraanse republiek, de regering, vallen willen litten. Het is ik net gezond van de mensen. Er is heel veel onderdrukking. En hij had dit nummer schreeuwen. En het budget, Baraje budget, because of. En het is een heel... Oh, de kerstbal gaat... Dat is echt niet normaal. Maar Gintro, er valt spontaan een Christbal net uit een been van de tafel hoor. Nou goed. Wauw. Ja. Scherven brengen geluk. Volgens mij is het een goed teken. Dat we het daar doen, hè? Ja. Dus Barai. En hij is wel oppakt terug dat nummer. Want zij mooi hè, natuurlijk helemaal geen vrijheid van meningsuiting. En, Nee, het is living hell. ze mooien net muziekmaatjes, ze mooien net doensjes. Ze mooien geen handvest haar opstrutten. Dus Barai. برای توی کوچه رقصیدن برای ترسیدن به وقت بوسیدن برای خواهرم خواهرت خواهرامون برای تغییر من Indrukwekkend nummer. Barai van Shervin had alles te krijgen mij op dit stuit. De situatie in Iran. Ja, ik zoals er is een revolutie gegaan, maar we weten net precies wat daar onder de hand is momenteel. Er gebeurt van alles. Er worden mensen oppakt, ophang, bizar, repressie. En maar hoop je dat het de goede kant uitvalt. Maar volgens het bod, fanatiek of net? Ja. Ik denk dat het heel belangrijk is dat ik zo bewust mogelijk ben van de dingen die er in de wereld gebeuren. En Is het altijd handelen? Want er is altijd wat onder de hand. Er is een prot onder de hand. Hè? ja, dan gaat het natuurlijk ik weer over mentale gezondheid. Want dan moest ik naar die zelf zijn van hoeveel activisme kist van zelf? Hoeveel kist ook? Een kist op de schouders. Ja. En ik denk dat dat ik het op een gedoseerde manier doe dat het genoeg is om. Want ik publiceer dan wel wat van dat soort dingen op mijn eigen sociale media, voornamelijk Instagram, die ik dan gebruik. Om toch het bereik te krijgen van we moeten het er toch wel over hebben. En soms hebben we zoiets van ja, maar er is altijd wel iets gaande. Ja, maar het is dan wel belangrijk om dan net te zeggen van, maar dan kan ik er niks over zeggen. Dan kan ik net mijn hol in het zand stekken, zeg maar. En deze situatie in Iran het is een hele grote onderdrukking van de vrouw, maar ik van alles wat mij
expressie te maken het. Mensen maaien geen muziek maken. Mensen maaien net douchen. Mensen maaien zichzelf niet uitdrukken. Dat is het allerergste. Dus het gaat volle verder dan religie. Want ik denk dat we altijd wel een scheiding met de maaien van... Ik ben net zin wat wij mensen in lowen. Het gaat net zozeer over de islam. Maar wel wat mensen ermee doorgaan. Nou ja, en hoeveel vrijheid jou je ook hoor om Ja. nou, je was toch steeds uit te drukken. Dus sommige mensen gebruiken religie om mensen te onderdrukken. Maar dit gaat gewoon over volledige onderdrukking. Van alles wat u eigenlijk mens maakt en alles wat eigenlijk het leven ik mooi maakt. Waarom? Hoe? Dan denk ik, hoe? Huh? What? How? This is impossible. Dat zoet, en dan wat een voorrecht dat wij dan hier zitten kennen, dat wij naar muziek luisteren kennen. Wij worden nou net oppakt buiten door aan het eind van het interview. Is net de bedoeling. Ik hoop van net. Nee. Dat denk van alles wat ik doe, alles waar ik van houd, maai ik dwan en ken ik dwan. En er zijn een heel soort mensen die dat net maaien. Het is heel moeilijk om daar een vaststelling bij te maken dat ik net zo maaien douche. Dat is bizar, hè? Want wij kennen naar een feestje. Ja. En we kennen Marco douche. Nou, en wij mij zissen wat we willen en waar we willen. Ja. Sondel, Amerika, maar ook Brazilië. Wat is die boom met dat land en die cultuur daar? Ik heb een hele bijzondere baan met Brazilië. Ik ben er als Santje en Erige voor het eerst geweest. Dat wie mijn huid en met mijn zussen. Toen hebben we Ilke Piet Maus opzocht. En dat wie het burgerjonkje van Usheid. We zijn allemaal Maus, maar we zijn van een orenlijntje. Oké, zelfde achternaam, maar geen directe link. Net direct, maar hij viel wel als een omke inmiddels na al deze jaren. Maar we hebben hem toen opzocht en in het begin dacht ik, waarom moeten we naar Brazilië? Ja, ik ben Santje, een puber en ik dacht alleen nog maar aan de jungle. Ja, heel stom. Nou weet ik wel beter. Maar ik hier zei iets van, ik had er helemaal geen zin in eigenlijk. En toen wie ik er? Wie is gewoon een dikke dwaze puber? Soms wel, ja. En ik leerde de taal die ik heel mooi vond. Portugees. Het is een heel erg muzikale taal. Zoals ik jaren koest in het Veske Chegué van Ludmilla. En de cultuur. Ik ben hele warme mensen. Die uitnodigen in huis. Die net kennen. En die gaan dan voor die eten maatje. En dat is een taal spreken kerst wel. Dus de taal net spreken kerst. Dus dat is toch een knuffel. Dat is toch een glimlach. Dus ik wie toen helemaal verliefd worden op het land eigenlijk. En ik dacht, ja. En ik werd heel erg geïnspireerd door hij heet dan Padre Elias daar. Ilke Piet Maus, die daar toen... En dat is zo lang lied, maar dit had zo'n indruk op mij maken. Als jong mens kan je een campagne in de kerken. En dat heette Drogas não, vida sim. Dat zijn fjouwe wutjes die betutten neetje in de drugs en jaatje in het leven. Want dat is wel een heel groot probleem daar. En hij maar de kerken en hij als een missie als pater het zich heel erg inzetten voor de gemeenschap. En er zitten volle van dat nemen ze dan inmiddels communities, maar dat binnen Lietse sloppenwijkers is, maar waar heel veel drugshandel en geweld plaatsvindt. En dat komt natuurlijk voort uit de regering van Brazilië die eigenlijk over het algemeen net zich zo volle verhoudt ten opzichte van mensen die in de armoede zitten. Dat is een heel moeilijk vraagstuk eigenlijk. Hoe komt u uit armoede? En als er armoede is, dan gaan mensen toch op zoek naar hoe verdien ik yield. Nou, en het snelle is toch wel terug drugshandel. Maar ja, maar drugshandel is geweld, gaat daar dan mee gepaard. En toen dacht ik, wauw, hij is wel echt wezenlijk maar iets bezig om het leven van andere mensen op een positieve manier te beïnvloeden. En toen dacht ik natuurlijk weer over mijn eigen kunstvormen. Van uiteindelijk wil ik daar ooit iets mee doen. En toen heb ik eerst nog in Burgum in het asielzoekerscentrum als 19 Ierige heb daar een theater- en doensproject opzetten voor Ben die vanuit de vluchtelingensituatie komen. En toen uiteindelijk koe ik, en dan zie ik op de theateropleiding in Lauwen, toen heb ik onjoen van, nou in het vierde jaar wil ik heel graag een educatieproject opzetten in Brazilië. Nou, dat koe ik uiteindelijk in Aimorés doen
bij Ilke Piet. Maar hij zei wel, ja, dan moest komen. En we kunnen de band regelen. En we kunnen de locatie regelen. Wij is Jan. En er is een lokaal theater van een bekende fotograaf. Die woon ik wel samenwerken. Dat hek toen al een keer opzetten. Maar hij zei, hoe kiest dat van met de taal? Ja. Nou, en als ik nou waarom zocht... en ik zus het eigenlijk nog steeds... ben ik wel geïnspireerd door Pippi Langkous. Want die zei altijd... ik heb nog nooit die, dus ik denk dat ik het wel ken. Ja. En dus ik zei, ja, ik ga die taal leren. En toen heb ik in het begin is dat natuurlijk heel moeilijk. Want dan stier daar letterlijk mijn handen en voeten wat zijn dingen aan te wijzen van wat is het wut hier voor. En gelukkig ik hele, en dat is ik wel de Braziliaanse cultuur. Die mensen zijn heel geduldig en die hebben heel veel compassie. Die leven heel erg vanuit het hart. Dus die tieners van mij, die wien heel erg iepen om mij te ontvangen. En zij praten in Engels en ik praat in Portugees. Dus wie letterlijk toch het lichaam in eerste instantie. En zij is dat eigenlijk, die liefde, ja, daarvoor is alleen nog maar... wie alleen nog maar aan het groeien. En ik heb daar meerdere projecten die in. En ik ben trouwd geweest, maar in Braziliaanse. Dus die connectie, die wie gewoon echt een zielenconnectie, denk ik. Dat heeft me leidt tot, was ik wel wist, tot de meer problematische situaties. Nou ja, hoe dubbel ik aan de ene kant. Heel dubbel. Die enorme positieve gevoel was hij mij makkast opdoken, als bij wijze van spreken. Ja. Om jaren later de headline nieuws te wijzen vanwege eigenlijk een schandaal. Ja. Gigantisch schandaal. Ja. Zelfs, ja. Ik heb daar toch wel echt... Dat is de realisatie van u als mens, maar ik als een land, als een maatschappij. Alles heeft een lichtkant en een schaduwkant. Nou, dat had ik wel heel zwart-wit. Hè? Ja, ik heb wel een hele diepe schaduwkant van Brazilië kennenleerd. Door corruptie, bijvoorbeeld. En wat mensen doggen maar hield. En... slachtoffer worden van... ze neemt het eigenlijk ook de wonderdokter of zoiets. Ja. Hij wie wel. Ik terug opera is er ik deel zetten als Miracle Man. Zijn officiële naam is João Teixeira de Faria. En hij is wereldwijd bekend als John of God. En hij wie de Miracle Man, de wonderdokter die alles bij die of op spiritueel, emotioneel en op fysiek vlak helen kan. En ik ben daar destijds na een van mijn laatste projecten die ik dus in Aimorés in Brazilië dien. Ben ik daarheen gegaan om al het seksueel trauma wat ik al hier... omdat dus een kennis van mij zei van hij kan alles helen. En er is een heel ding omheen van geloof, heel diep geloof. En er zijn boeken over schreeuwen en er zijn documentaires wie je dan maken. En ik hier alles bestudeerd. Ik ben nooit iets negatiefs zien komen. En ik denk dat ik een mens ben die heel graag... gelooft in het goede van de mens. Want vanuit daar kom ik. Als het in een... Ja, er wie ik heel veel beeldvorming over. Dat letterlijk, er hongen iets van honderden van die wandelstokken aan het plafond. Van mensen die kon weer ronnen zonder ondersteuning. Dus het is zo goed geconstrueerd... dat ik echt dacht, ja, daar moet ik heen. En meer spiritualiteit en meer connectie aan Brazilië. Natuurlijk, het wie van mij viel dat als een spirituele verdieping om daarheen te gaan. En toch ging het mis. En toen ging het mis, omdat hij... de moest er toch zo'n lijn heen ronnen en daar first voorstaan voor het medium. En toen zei hij, ja... Dan krijg je een private consult. Toen dacht ik, nou, dat heb ik nergens lezen. In geen gidsboek en niks. En dan moet het wel heel speciaal zijn. En ik dacht in mijn holle, ja, het gaat dus seksueel misbruik. Trauma. Dus dat is ik heel persoonlijk. Dus ergens dacht ik snap wel dat één op één moet wezen. Want dat is net voor een hele groep mensen. Nee. Ja, dus ik alle gerationaliseerd. En er is zo zoeken in een soort van vacuüm van geloof... dat deze man werd helemaal... die vertrouwen in luist. Nou ja, eigenlijk het idee van het zal wel net verkeerd bedoeld wijzen. Nee, maar het is een hele diepe manipulatie en het is een heel lang verhaal. Uiteindelijk heb ik... Ja, is dus die situatie. Er ben heel soort mensen toen dit verhaal dus naar voren kwam... dat weer dus december 2018. Dus dat is nou vouwen je lieden. Eigenlijk vrij kwartelien. Ja, en ik zit er nog steeds in. Want mijn juridische proces is ik nog steeds net ouderom. Dus ik heb wel echt een kant... Ik leren kennen van Brazilië dat ik denk van... daar zit ik dat deel wel aan. Van, en maar de situatie. Soms veel dat ik wel als water naar de zee dragen... om proberen
dingen te veroordelen. Ik denk dat we als jong mens... Ja, ik ben nog steeds jong, maar ik voel dat ik soms wel 10 levens al heb. Soms voel ik me heel hard. Maar als jong mens dacht ik altijd van... Ja, ik wil de wereld redden. Dat wie echt... En dat ik ben waterman en we ben een luchtteken. En we kunnen heel idealistisch wezen. En dat wie ik het gevoel. En dan moest ik leren, de kist net de hele wereld op die schouders dragen. De kist net alles veroordelen. En ik heb er terug dus uiteindelijk... 4 jaar nadat het gebeurt wie hek dus daarover praten publiekelijk. Om maar even een korte samenvatting te Jan. Een enorme vloedgolf aan orde reacties op smitten. Ja, toen is zo'n 100 vrouwen naar voren komen. Zo'n 100. Ja, Dat ben een aantal, dat is echt duizelingwekkend. ja, dat is het ik. En dat het heeft mij 2 jaar lang in een soort van, nou ja, maar het wordt mij weer te gebruiken, een vacuüm gezogen van 24 uur per dag beschikbaar ik wezen voor zo'n soort slachtoffers die ik mij wel hier uitzochten als een soort van veilige plek om hun verhaal te doen. Dus ik heb heel veel DM's op Instagram ontvangen en mensen die dat willen delen van, het is ik maar mij gebeurd. Of maar die bij dat monster. Maar ik wil mijn mensen hun stiefvader, mijn priester, mijn schoolmeester, mijn huid, mijn omke, mijn buurman. Het is echt weerzinwekkend. De nummers van het seksueel misbruik wat er in de wereld gebeurt, maar ik in Brazilië moord wat er ik heel vaak uit voortkomt, dus femicide je dat dan, hè? Vrouwen die vermoord worden puur omdat ze nee zeggen. Zin de avances, seksuele avances van man. Elke 4 minuten dat wij hier zitten te praten, wordt er een famke molesteerd. De statistiek in Nederland is trouwens, altijd hoe femicide gaat, is het gemiddeld elke 8 dagen dat een vrouw vermoord wordt. Dus het gebeurt hier ik gewoon recht onder uw neus. Want we denken wel vaker, ja, maar hier is alles goed. Maar dat is het net. Het is alleen nog hier. Wij hebben een beter functionerende maatschappij. We hebben meer gelijkheid. Maar dat zorgt er ik vaak voor dat gedienst maar dat net zo duidelijk is wat er achter dat geding gebeurt. En dat is in Brazilië wat meer in die gezicht. Maar het gebeurt krijg zo goed hier. Ik mensen smokkel van famkes en zo. Dat gebeurt hier ik. Maar ja, het heeft mijn relatie met Brazilië wel beïnvloeden in die zin dat ja, helaas ben daar wel echt grote eegkleppen hoe de mooiheid van dat alles iepen gaat. En wanneer je iets wist, kist het net meer net weten. En dat is soms wel jammer. Het leven, het is dan wel van... Ja, het is mooi, maar... Het beeld was dan vroeger hier van Rio... en de carnaval en de caipirinhas en het strand. Het perfecte plaatje. Het perfecte plaatje is dan... Met voor alle landen. Ja, dat is ik zo. Amerika, dezelfde discussies. En Nederland ik. Ierland, Canada lezen weer. Ja, dat is het echt. Dus het is ook wel een zoektocht altijd naar... Het is een menselijk probleem, denk ik. Ja. Dus het gaat om bewustzijn en het gaat om balans. Dus het genieten van het leven en de mooie dingen maatje, mooie momenten creëren, waar we zelf ik de hand in hebben. Maar dan ik bewust bloeien van de dingen die wel aandacht krijgen moeten, maar in balans ergens bloeien. Dus daar is het ik uit voortkomen toen ik zo beschikbaar wie voor al die vrouwen die de trauma's hierin, zei ik van ja, maar ik moet iets voor mezelf doen. Ik moet de studio in. Ik moet hier iets van maatje. Dus toen ik mijn doenses bij elkaar roepen. En toen ben we dus Reclaiming the Goddess gaan maatje. En dat is dus het medicijn voor mij. Ik zit nog steeds in het verwerkingsproces ervan? Ik maar die nieuwe voorstelling? Nee, ik kan nou wel sissen. Ik viel dat ik aan de orenkant van de tunnel uitkom binnen. Maar er is natuurlijk, omdat het juridisch proces... en ik heb een juridisch team in Brazilië. Ik heb dus verschillende advocaten en ik gewoon een groep van ondersteuning. Hij zit vast, hij is al een keer veroordeeld... maar dat werd voor een orenzaak ook, hè? En... Nou, het is een heel ingewikkeld verhaal. En ik zal dat proberen zo kwart mogelijk uit te lezen. Dus al die vrouwen die toen ongifte hadden... dus van die zo'n 100 kon net iedereen officieel ongifte doen... Of, want het is 20 jaar geleden en dan is het verjaard. Of ze konden net genoeg details in vinden. Nou ja, daar is dan weer een deel van uitkomen die ongifte koert van. En dat moet dan terug de officier van justitie gaan via de verschillende deelstaten. En toen hebben ze die verschillende slachtoffers in groepen indeeld.
gebaseerd op wat zij dan nemen de zwaarte van wat er is gebeurd. Dus van aanranding, handtastelijkheid tot aan verkrachting. En de moeilijkste zaak, blijkbaar volgens mijn advocaat, is die van mij samen met een andere vrouw. Dus al die zaken die de oude jaren ben behandeld, ik zit nog steeds te wachten. Dus de uitspraak over mijn zaak is nog net geweest. En dus daar wachten wij op. Maar vorige week wie er weer een uitspraak over een groep varus. En de teller, schrik niet, stiert nou op 223 uur en 3 maanden dat er zitten zo moeten. Maar hij zit thuis. Want zo corrupt is het weer. Dus hij heeft tussen aanhalingstekens huisarrest. Wat in Brazilië betekent dat er eigenlijk vrij is. Hij kan mensen ontvangen in huis. Hij zelf, deze simmer, in juni, is getrouwd op 80-jarige leeftijd. Maar zijn 40-jarig jongere advocaat, een vrouwelijke advocaat, is er maar trouwd. Dan denk ik als vrouw, hoe ziek moet die situatie wezen dat een vrouw alsnog denkt, maar dit monster die honderden famkes van de leeftijd jochen tot vrouwen van 60 het verkrachten, dat is als vrouw denkt, daar ga ik maar trouwen. Dus dat is ik. Dus de wuste wol, altijd dan, ik bloe natuurlijk in contact een heel soort met Brazilië, omdat ik daar dus wel dat publieke gezicht ben worden. Dus een heel soort van wat ik post, ik probeer mensen en ik op de hichte te houden. Maar wanneer het nijs dan komt, want juridisch gezien, het is een gesloten zaak. Dus het is net zoals wat we zien hebben met Johnny Depp, dat dan wordt streamed op Facebook. Dat is die hele rechtszaak Schenkest. Details. Nee, die van u is dus gesloten. Dus als er een orenzaak, een uitspraak oordiend wordt, dan weet ik het pas op het moment dat het nijs is maar naar buiten komt. Dus ik weet het net gelijk jeder. Maar dus dat weer vorige weken. Dus die teller zit op 223 uur. Hij is 80 uur en hij zit thuis. Maar er is ik nog een nieuwe wet komen in Brazilië. Die het besluiten dat een gevangenisstraf net langer mooi wezen dan 40 uur. Dus ik ook krijg er azen, nou die van mij een totaal waarschijnlijk van 250 uur. Zit er en nog thuis en het is een maximum van 40. En er ben nog een heel soort mensen die zeggen, we lowen die vrouwen net. Dus het houdt hij wel bezig. Dus ik zit wel aan de orenkant van, ik heb gelukkig net meer die triggers, zeg maar. Het is wel fris hier, hè? Ik ben al te klappertanden. Het is in Friesland, hè? Ja, Friesland. Het is wat Fries. Dat ik er wel, zeg maar, mijn afstand naar Shen ken. Maar het bloed een onderdeel van mij. Dat zal het altijd wezen. Maar het is ook een onderdeel van ons allegaar. Het is ook een gevoel van mij die zich verantwoordelijk voelt, nog steeds. Mijn team hier gelijk eigenlijk nou in 2019 zijn van, het zou mooi wezen als er hier een boek over schreeuwt, over die leven en hoe is ik die traumaverking onbist en terug die jongens, terug spiritualiteit, maar ik terug een sterke band die ik heb met mijn familie. Dus dat zijn wel de 3 elementen die een soort van als een sterke driehoek staan. Dan ben ik geen naar Shen van welke vrouwen en waarom word ik zeg maar hoog functionerend nom en kan ik een carrière hebben en reis ik de wereld oer en ben ik mentaal sterk. En waarom zijn dochter bijvoorbeeld die er misbruikt hield, ja, die leeft voornamelijk op de strutten en is dan drugsverslaafd. En die wie onderdeel van de documentaire serie die wij hebben maken. Dat heet In Nome de Deus, in naam van God. Die staat op een streamingplatform, dat heet Global Play. Dat is een groot Braziliaanse netwerk. Dat wie ik van de talkshow die het verhaal het lanceert, zeg maar. En met dat team hebben wij die documentaire serie maken. Daar zit Engelse ondertiteling onder, dus dat mensen het zien willen en echt meer willen begrijpen van dit verhaal. Het is 6 afleveringen, raad ik het heel erg aan. In Nome de Deus, we kunnen het letter wel eens ergens opschroeven. En dus ik ben dus, toen ik dus in de pandemie, nou ik heb 4 maanden in India zitten en alle grenzen gewoon tegen, toen hiek alle rondte om te gaan schreeuwen. En ik heb memoires geschreven. En ik heb een literaire agent in São Paulo in Brazilië. Dus die is nou nog aan het redigeren. En we willen het heel graag aan het eind van volgend najaar zeg maar publiceren. Dus in die zin, en daarna ik wel in Nederland. Ik denk dat het wel. Eerst dacht ik van ja, maar wie wil dit verhaal lezen? Wist wel van het is in je persoon, maar in mijn team zou ik ja, maar het is een verhaal van veerkrachtigheid. Het is een verhaal van moed. Het is een verhaal van als jouw stem juist dan iets, hoe volle mensen daar dan volgen. Die zeggen van er is een soort van strohalm weest van hoop.
En dan denk ik, ja, als mijn leven daar symbool voor kan staan en ik kan dat bezutten voor andere mensen, ja, dan doe ik dat graag. Dus ik heb het boek wel schreeuwen. Ja. Dus die relatie met Brazilië bloed, maar die is wel oer de jaren heen, maar het is wel transformeerd. Het is net meer zo rooskleurig als dat het via. Maar was dat ik zei van, dat is ik het leven, dat is net alleen nog Brazilië, dat is hoe het leven in elkaar zit. En alle landen hebben, alle maatschappijen hebben een donkere kant. Absoluut. Ja. Geen discussie over mogelijk. Daar ga je helemaal gelijk in. Vrouw Maus. Ja, normaal even schakelen. Even naar de toekomst. Want tussen Noors en Lippen zeiden ze gaan aan weer naar Amerika. Ja. Dat is wel mijn productie. Ja, het is deels altijd wat ik mijn reizen altijd wil doen, is ik, en dat gaat altijd op balans. Hè? Ik ben net een mens die op vakantie gaat. Ik ben altijd eigenlijk aan het werk 2 dagen per week. Maar ik probeer altijd balans te vinden tussen business en pleasures, is ze dan. Hè? En op die manier heb ik eigenlijk altijd, met altijd een deel van mijn dag een beetje vakantie wezen. En altijd een deel van mijn werk. Dus ik heb in Oklahoma wennen, 4-4. Nou, daarvoor wie ik nog te hek dan in Jelle hier zit, maar ik ben uiteindelijk waarom ging na mijn bachelor en mijn master te doen in doens. En dat weer gefocust op choreografie en danseducatie en performance. Ja, en terug die 4-4 daar te wenjen, en ik daar zo'n leven opbouwd en beste vrienden ik opbouwd en ik een professioneel netwerk. En dus ik vind het heel fijn om rond te gaan, om mijn beste vriend te zien, de band. En die meesten krijgen alle band natuurlijk. Om de band te zien en daar te wezen in dat oren thuis. Want ik heb echt wel 3 tussen eigenlijk. Dat is Brazilië, VS en Nederland. En dan ik dus wat te kunnen werken. Dus een workshop te Jan of een vaststelling te Jan. Dus ik ben nog een beetje in de planningsfase daarvan. Als gastdocent ergens te komen. Op de oude universiteit bijvoorbeeld. Dus op die manier doe ik dat een beetje. Ja, en dat helpt me dan ik wel weer. Wat ik dan fijn vind, is dat ik screw, ik volle. En die tijd kan ik dan ik weer beruiken om to work remotely. Zeg maar dat giet ik altijd wel terug. En dus alle achter de schermen planning te doen en projectbeschrijvingen. Dus dat ken ik overal doen eigenlijk. Dus op die manier vul ik dat in. Wat een drive. Ja. Ja. Wacht het nooit op? Nee. Het is grappige is van toen ik op mijn joggentje voor het eerst fut kon. Dat is dan die mindset of zo. Het was in de wilde heren. Hoe zou je dat eigenlijk? Ja. Wilde haren. Jeren. Oh, wilde hier. Het wilde hier. Het wilde herring. Nee, dat is geen vis. Dat is hier. Het wilde hier. Dat was dat kwijtraadje kerst. Maar eigenlijk toen ik terugkwam, wie het zei van, oh, het is krek begoen. En dan nog, hè, dan te wennen dat mensen gaan denken, het is een fase. En nou, die fase houdt het vast wel een keer op. En nou denk ik van, nee, dit is gewoon mijn leven en ik geniet er heel erg van. En nou heb ik dat zo inrichten ken van, oké, ben ik dan 2 maanden in de VS en dan ben ik haast een maand in Nederland en dan 2 maanden in Brazilië. En dan komt er echt, ja, dat is voor mij balans. Daar geniet ik van. En Gewoon een mooi leven dus. een heel mooi leven. Ja, daar ben ik heel dankbaar voor. Laatste vraag. Sahira, komt die naam bij? Ja, het is een Soefi-namme. En het Soefisme gaat door het verspreiden van liefde. En de Soefis, misschien kist wel de poëet Rumi. En die is best wel bekend. Hè? Die heeft allerlei gedichten. En dat is dus een Soefi-persoon. Dus die doe ik die meditatie mooi draaien, maar die grutte witte rokken en die patches op. Dat is een spirituele meditatie eigenlijk, om zat te draaien. Dat is een soort van andere, hoe zou je dat eigenlijk? Bewustzijnen kist komen. En het is eigenlijk komt achter hier lieden. Ik wil een beetje relateerd aan dat wat er in Brazilië is gebeurd. Want daarna heb ik zijn van, ik wil echt een nieuw begin aangaan. Ik heb altijd wel een beetje worsteld met de namen waar ik mee ben opgegroeid. En toen uiteindelijk heb ik zijn van, de naam Sahira betekent manifesterend en licht. En toen heb ik dus mijn naam verloren. Dus zo ben ik Sahira geworden. Maar daar viel ik me wel in thuis. Want dat is de wanderer of the world. Dus dat past het wel bij mij. En het is mooi helemaal. En die bloed ik zeker in je. Ja. En ik hoop dat we hem nog vaak broeken zullen om aan te kondigen. Dus toen mijn hele mooie vaststellingskomst. Want daar best hartstikke druk mee. We beginnen even weer rond naar de muziek aan het eind van dit interview. Maar dan maken we even een pijnlijke keuze maken. Want ik kan nog plak van Ian. Ja. En dan kunnen we kiezen tussen Twisted Harmonies of Praké.
Ja, doch maar die Twisted Harmonies. Want hoe heet het nummer ik er weer? Die heet... Can't Get You Off. Can't Get Off My Mind. Dus dat is wel een hoopvol nummer. Ja, het is een hoopvol nummer. Speel je die maar. Dank u wel. You break my heart, then you're sorry. You ruin it all till you want me. So sweet but dark like a zombie. And after he left, you call me. I thought that I'd never worry, but since the first night you owe me,